Hey, en John, even voordat we verder gaan. Elke keer hè, sta ik weer met die hamster. Ik heb jou nog nooit met die hamster gezien. Volgens mij doe je dat gewoon om mij te pesten. Welkom bij iSnowfest 2012, issue nummer 2. Voor iBoardcast.com ben ik Thomas van Bemmelen. We staan vandaag bij de parallelslalom. John, wat doe je eigenlijk hier? Want het is altijd bovenstuk filmen, de start, middenstuk en de finish. En de Rob Gerlings die wint toch. Dus nou ja, Rob Gerlings die zal zo meteen voor de camera verschijnen met zijn gouden medaille. Voor de rest, condities zijn lekker. Koers ligt er goed bij. En even gauw filmen, John, en dan door naar beneden voor de rail battle. Red course ready, attention! Wat gaat hier op? Lekker. Nu voor de 1 tot met 4. We hebben er zin in. En nou, zo moet ik tegen deze. En we gaan kijken waar we uitkomen. We gaan deze jongens gebruiken en dan gaan we weer door. Nederlands kampioenschap, Parasanto, Thomas Gerlingsdaal, Michelle Dekker! En op de derde plaats is de eigenaar Rob Gerlings! Rob Gerlings! Thomas Gerlings! En Rob, wat ging de fout? Ja, half finale, tweede run helaas. Ik had mijn tegenstander in het zicht, maar ik maakte een foutje. Want ja, ik begon te laat met de versnellix. Hij zat voor me, maar ik had wat voorsprong. En ik wilde eigenlijk op hem inlopen, het laatste stukje. En dat heb ik gedaan, alleen het was net te weinig. Thomas, gefeliciteerd! Dankjewel. Ja. Zo. Was het zwaar? Ja, zeker. Ja? Dat was zeker een hele goede tegenstander. We hebben echt lekkere runs gereden. Ja. Nou ja, wij houden al ons geld op... Hier op Rob gezet hoor. Nou, dat is niet van pas gekomen. Nee. Ja, wij hebben echt verloren. Heb je veel geld verloren? Ja, we hebben heel veel geld verloren. Morgen herkansing, reusslalom. Dan gaan we kijken of we de kleine finale van vandaag, de grote finale van morgen kunnen maken. Heel hoop om te winnen. Ja. Gaan we een hele spannende finale krijgen, zo hier tussen deze twee heren? Zou kunnen. Het zou een mooie finale zien zijn. We morgen. Ja. Hey, ik ga het een beetje in de gaten houden. Heel veel plezier verder. Hey, hartstikke bedankt. Ciao. Ciao.